Goedenavond, het is zondag 3 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een wielrenner is gisteravond in het ziekenhuis overleden aan zijn verwondingen na een aanrijding met een andere fietser op de Zeelandbrug. Het gaat om een 65-jarige man uit Zierikzee. De twee wielrenners fietsten beide vanuit Zierikzee naar de overkant toen ze rond 3 uur gistermiddag met elkaar in botsing kwamen. De 65-jarige Zierikzeeënaar werd met een traumahelikopter naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht, waar hij later op de avond is overleden. Ook de andere renner, een 62-jarige man uit Sierendikskinderen, raakte gewond. Hij ligt nu in het ziekenhuis in Goes. De Zeelandbrug werd na het ongeluk korte tijd afgesloten, zodat de traumahelikopter er kon landen en om de hulpdiensten de ruimte te geven om hun werk te doen. De politie doet nog onderzoek naar de toedracht van het ongeluk. Waterdune bij Breskens. Sinds september vorig jaar wordt hier de getijdenduiker getest die het in- en uitlaten van het zoute water regelt. De stroomsnelheden, de informatie die de sensoren in het gebied aangeven, dit alles moet kloppen wanneer het instromen straks niet meer onder toezicht, maar volautomatisch gebeurt. Volgens het waterschap werkt alles goed, maar zijn er nog een paar aanpassingen aan de software en het hydraulische systeem nodig. Waar we tegenaan zijn gelopen is dat in eerste instantie we uitgingen van volledige opening van de schuiven. Dus dat de schuif volledig open staat. Maar dan is het wat ongecontroleerder, het instromen van het water. En om dat gecontroleerder te maken, proberen we nu de schuiven, of worden de schuiven nu met het getij meebewogen. Dus als er dan iets zou gebeuren, is het gevolg daarvan kleiner. Waterdune is een dijkversterkingsproject, natuur- en recreatiegebied in één. Een uniek concept volgens kenners. Het had al lang open voor het publiek moeten zijn, maar dat liep anders. Het heeft een geschiedenis van uitstel en financiële tegenvallers. De aanpassingen aan de getijdenduikers, zoals we die nu hebben afgesproken samen met het waterschap, die passen binnen de begroting van Waterdune, binnen de posten onvoorzien. Goed nieuws is volgens de gedeputeerde ook dat recreatiebedrijf Molenkaten binnenkort aan de slag kan met de aanleg van de camping. Als alles meezit gaat die volgend jaar open. En dan kan iedereen de nieuwe zilte natuur in het gebied gaan bekijken. Wanneer de bouw van het vakantiepark start is nog niet duidelijk. Ze verlieten eind maart als een van de laatste toeristen Zeeland. Maar nu zijn Dini en Erik van Stralen uit Venlo weer terug op de camping in Nieuwvliet. We zijn gelijk weer gekomen, ja. Ja, want het is toch zo, want onze kleinkinderen wonen dus in huis. Maar die moeten zo meteen weer naar school. Ja. En nou gaat ook het verhaal natuurlijk dat kinderen onder elkaar toch besmettingen op kunnen leveren. Ja, we blijven dan toch even liever hier nog. Na een oproep eerder in onze uitzending om ondanks de noodverordening te mogen blijven in Zeeland, kreeg het stel een aanbieding van een vakantiepark in Limburg. Totaal zijn we eigenlijk 6 weken niet meer thuis geweest. Want nadat we hier op de camping weg moeten, hadden we een aanbieding gekregen van Droomparken in Belveld. Dat is vlakbij Venlo. En daar hebben we zo goed als 3 weken ook gezeten. De familie die in hun huis woont waren na die tijd vrij van coronaklachten. Maar na een weekje thuis en de versoepeling van de toeristische maatregelen in Zeeland gingen ze toch weer snel naar een staakerven in Nieuwvliet. We willen nog een keer tussendoor naar huis om nog wat extra kleding en alles te halen. Maar zo gauw als de scholen weer beginnen, dat is geloof ik 10 of 11 mei. Dan gaan we hier naartoe en dan blijven we gewoon voorlopig hier hoor. Ja, dat is echt het plan. De jongere golfers kunnen sinds vandaag op de golfbaan in Axel weer een balletje slaan. Bij golfvereniging De Woeste Kop mogen de leden tot en met 18 jaar weer trainen. En na 7 weken niet te hebben gegolfd gaat dat nog niet voor iedereen van een leien dakje. Nog iets meer oefenen, denk ik. Ja. Ja, het is best wel lang geleden, dus het is weer even erin komen, zeg maar. Maar ja, best wel fijn. Een keertje uit huis. Dus. Een nieuwe ervaring, want ik ben niet gewend om zo lang niet te golven, zeg maar. Maar ja, het ging voor mij naar mijn verwachtingen nog best wel redelijk. Ja, want hoe vaak golf je normaal? Ik probeer 3 keer per week, maar meestal 1 tot 2 keer per week. De jeugd is dus weer volop bezig, maar de volwassenen moeten nog wel even wachten met golfen. Terwijl je met zoveel ruimte als hier in Axel zou denken dat die 1,5 meter regel makkelijk opgevolgd kan worden. Het is raar, vooral als je hier nu staat in een prachtig natuurgebied, wandelgebied, waar de wandelaars wandelen en vertier zoeken of ontspanning zoeken. En de golfbaan mag niet open. Ja, dat is eventjes vreemd en wel eens moeilijk uit te leggen. Als het weer mag, dan zijn we er helemaal klaar voor. Met een protocol wat we opgesteld hebben. En wat eigenlijk ook al helemaal gereed ligt. Een waas van paars bij natuurgebied Dijkwater in Serjansland. Daar bloeien op dit moment duizenden harlekijnorchideeën.
Volgens Staatsbosbeheer is dit uniek. Harlekijn dat is best wel een zeldzame soort. Vroeger kwam hij veel voor, nu is hij wat beperkter. Hij groeit langs de kust, op de Waddeneilanden. Maar in de aantallen dat we hem hier zien, dat is echt uniek. Dat is de enige plek in Nederland waar hij zo massaal voorkomt. Orchideeën doen het sowieso goed in Zeeland. Het heeft een beetje te maken met de grondsoort. Wat we hier hebben zijn schrale zandgronden, eigenlijk oude zandplaten. Eigenlijk platen die vroeger in zee lagen. Dat is uniek in Nederland en daar groeien hele specifieke orchideeën. Dat is dus mooi meegenomen. Maar om ze te behouden moet de grond schraal blijven. Als de meeste groei eruit is, dan gaan we het hier maaien. Dat maaisel wordt afgevoerd en daarna gaan we het nog nabeweiden met ponies. En we zorgen ervoor dat eigenlijk alle organische materialen worden afgevoerd. En als de harlekijnen straks zijn uitgebloeid, kleurt het hier weer anders. Dan is de bloei te bewonderen van soorten als moeraswespenorchis en rietorchis. We hadden vandaag een rustige zondag met weinig wind en op de meeste plaatsen bleef het droog. Wel met een flats zonnetje, omdat er best wel veel bewolking was. Alhoewel de zon er op sommige plaatsen ook wel even goed doorheen kon komen als er even een gat in het wolkendek kwam. Vanavond en vannacht wordt het bewolkter en in de loop van de avond krijgen we te maken met wat lichte regen. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen en in het oostelijk deel van Walcheren kan dat gebeuren. De minimumtemperaturen liggen rond 8 of 9 graden en er is nog altijd weinig wind. Morgen krijgen we een matige noordoostelijke wind waarmee droge lucht wordt aangevoerd en in de loop van de ochtend trekt de neerslag weg en in de loop van de middag komt er veel zon met maximumtemperaturen tussen 15 en 17 graden. Ook de dagen daarna verlopen zonnig met die noordoostelijke wind. We zien daarbij een temperatuur die geleidelijk oploopt van 15 graden naar 19 graden op donderdag met elke dag veel zon en geen neerslag. En tot zover het nieuws en het weer van deze zondag. Zometeen onder meer de korte film Meidagen. Gebaseerd op de belevenissen van soldaat Jan Hendrik Smit, die bij het uitbreken van de oorlog is gelegerd aan de Zeeuws-Vlaamse kust. Nog een fijne zondagavond en graag tot morgen.